Nou, dit is de keuken en woonkamer. Best wel heel mooi groot. Mooi veel ramen, mooi uitzicht. Zo sjoggen de 30 nieuwe appartementen er van de binnenkant uit. Maar in 8 maanden tijd is er heel wat bad onder de Dokkumer Zuiderschans. Een dik jeljelien laat het stikrijden er nog zo hinnen. En nu staat er een stevig appartementencomplex. Er is al je volgens planning in. Iedereen had fantastisch meegewerkt en dus juist het eindresultaat. Dus daar zijn we enorm trots op. Het is al je in Dokkum in onze fabriek. Dus daar prefabriceren we de gevels. Badkamers komen prefab aan. En zoals we toen ook al zijn, het is eigenlijk een product wat ik wel 100 jaar steen ken. Maar goed, we kunnen demonteren en ergens anders weer deel zetten. Maar het had een karakter, het had een definitief karakter. Dat is de kwaliteit van het geheel. 20 van de 30 appartementen binnen voor Oekraïense vluchtelingen. De 10 boppen in binnen al zijn aan hierders uit de regio. Voor de gemeente biedt het nieuwe complex mogelijkheden. Dit is heel erop gegaan. Dit is eigenlijk binnen 8 maanden van plan naar realisatie en straks oplevering en bewenninggang. Dus dat is hartstikke mooi voor u. Daarmee hebben we eigenlijk binnen de vluchtelingenopvang heel snel heel prettige plakken kregen, waarmee we meestal weer een humaan plakje in aan kunnen. Ja, heel blij. Want het biedt vooral de mensen in de opvanglocaties die we nu hebben gewoon een hele mooie tijdelijke opvangplek natuurlijk. Dat is veel fijner dan de grote opvanglocaties die we nu hebben. En zeker vrouwen met kinderen die hier naartoe gekomen zijn. Het is veel fijner om meer privacy te hebben. De ruimte is ik hut nodig, want de eerste prognoses binnen dat er nog een dubbeld aantal opvangplakken nodig zijn. Voor Skoustra en zijn collega's is het een drokke tijd. Op dit moment in de gemeente, maar ook in Friesland, kunnen we het correct redden. Maar de prognose is wel dat het begin volgend jaar, januari, februari, het aantal plakken en de meesten die instromen, dat het uit elkaar rennen gaat. Dus dat we weinig plakken gaan. En daar ben we al actief ontzieken in onze gemeente en vooral in de grotere kernen van jongens, wat staat er leeg ontplakken? Of misschien houden we wel een braakliggend terrein waar we vergelijkbaar iets als hier realiseren kunnen. Dus qua uitbreiding zeer zeker. En ik denk dat we in de komende jaren hier sowieso nog 1 of 2 locaties openingen per gemeente. Dit supersnel demontabel complex is een van de eerste die Dijkstra Draaisma opleveren had. En het zal in de tien van nu ek wis net de laatste wezen. Het maakt het zeker niet meer. We zien ook in de omgeving dat we nog een grote vragen krijgen. We zijn blij dat we dat hier in Dokkum zien laten maken. Dan kunnen we in onze eigen fabriek in Dokkum kunnen we hierheen de zien laten. Maar we uit verschillende gemeentes, zowel tegenbij, maar ik via de voort al de vraag van hey, dit is mooi, ken dit ik op uws? Ken dit ik in uw gemeente? Dus die vragen die rennen op binnen en we houden verschillende afspraken te stingen.